Zonder bed. En toen waren er aanbellen en op het doorslaan je coniferen staan in de brand. Dus mijn man die zei, doe maar gauw de brandweer bellen. En ik ging achteruit, de slang uit de garage en die is begonnen te spuiten. Het was heel angstig, want de vlammen sloegen zo heeg. Ik vond het heel angstig. Tussen februari en juli ben op 50 plekken in Drachten coniferen aanbaand. De politie heeft 6 rechercheurs op een zaak zetten. Dat is een aardig inzet, maar het moest ik. Want het is een grote maatschappelijke onrust veroorzaakt dit soort branden. Dus wat dat betreft dat we behoorlijk inzetten om zo snel mogelijk bij daders te komen. En dat is bij brandstichting altijd heel moeilijk. Toch buurtonderzoek en tips is de politie de Fjouwermalie op het spoor kwam. Intussen is er 20 zaken bekend. Een paar weken in betrapen de politie een van de verdachten op het dier. We waren een weekje op vakantie, we kwamen thuis nog en dan was ze cent. Zit in de krant, hè? Dus ja, daar waren we echt blij om. De 2 oudste verdachten zitten nog heel tijd vast. Ze zijn Gedrik alles aangehouden en veroordeeld vanwege brandstichting. De politie is intussen nog dwaande met een andere brandstichtingszaak in Drachten. De laatste tijd zijn er een soort containers in de brandstutsen. De maatschappelijke onrust is nog steeds aanwezig wat dat betreft. En wij vregen de mensen om de verzwaring om het smarken zo let mogelijk aan te bieden. En de verzwaring dat de containers net te dicht bij de wenning staan. Nevens de politie heeft er geen verband tussen de coniferen en containerbranden.